Malone CB. Arjani, ten eerste bedankt dat je bij ons wilt instappen. Ja. Thanks man, welkom. Dankjewel. Ja, laten we gewoon bij het begin beginnen. Arjani Marta, wat voor jongen ben jij? Wat voor jongen is dat? Kan wel rustig zijn, maar ook echt heel druk. Ja. En als ik met mijn vrienden ben, dan is het altijd gewoon, dan ben ik echt druk en nu ben ik gewoon rustig. Oké. Maar als je met je vrienden bent, dan ben je die aanwezige jongen. Ja, altijd gezellig. Ja. Okay. Als ik jouw vrienden zou vragen van, hey, die Arjani, hoe is hij? Wat zouden ze zeggen? Drukke jongen, grappig, altijd behulpzaam en laat nooit iemand in de steek. Oké. Dus je bent een jongen die graag voor anderen wil opkomen? Ja. Is dat jou aangeleerd of heb je dat beetje bij beetje geleerd? Ja, wel beetje bij beetje, maar uit mezelf komt het ook gewoon. Okay. En je ouders, jij bent zelf hier geboren natuurlijk, in Nederland. Ja. Je bent 15 jaar. Je ouders komen beide uit Curaçao. Ja. Wat voor opvoeding heb je gehad? Dat ik altijd beleefd moet zijn tegen oudere mensen. Dus als ik ergens kom, gelijk groeten. En als iemand me aanspreekt die ouder dan mij spreekt, dan praat ik met u. Oké. Maar bij ons hoeft dat niet vandaag, man. Je krijgt vrijstelling. Nee, oké. En voor de rest, waren ze wel streng naar je toe? Of lekker gewoon open opvoeding? Nou, niet streng of zo, maar ik moest gewoon letten op een aantal dingen. En als dat niet zo was, dan werd het wel streng. Oké. Als je nu terugkijkt naar wat je allemaal tot nu toe hebt geleerd. Denk je dat het waar is wat je ouders allemaal heeft verteld? Denk je, ze hebben mij echt goede dingen geleerd? Ja, want de meeste jongens zeg maar, zijn bezig met lachgas, shisha en al die dingen, maar daar hou ik me niet mee bezig. Ja. Focus me op voetbal. Oké. Mooi man. Het is mooi ook om te horen dat, ja, je bent 15, dat jij dat kan opnoemen. Dus eigenlijk zie je al het verschil van wat goed en slecht zou kunnen zijn eigenlijk. Of is. Dat is wel knap om te zien. Is dat je wel eens aangeboden of om even shisha te gaan of lachgas te gaan gebruiken? Even chillen? Nee, want ja, iedereen weet al zeg maar, dat ik druk bezig ben met voetbal en zo. En dat ik... Ze respecteren dat? Ja, dat ik me niet bezig moet houden met zulke dingen. Oké. Ja, mooi dat je dan zulke mensen om je heen hebt, in ieder geval. Ja. Voel je je meer Nederlands of meer Antilliaans? Meer, ja, een beetje tussenin. Tussenin? Ik praat wel meer Nederlands dan Antilliaans. Thuis ook? Ja, ik praat Nederlands thuis. Oké. Maar je verstaat het wel? Ja. Ja? Oké. Wat zijn, als je die hebt, wat zijn jouw Antilliaanse eigenschappen? Wanneer ik boos ben, of ja, in het veld wanneer je agressief moet zijn, toch? Dat vind jij echt jouw Antilliaanse eigenschap? Ja. Dat horen we wel vaker, die temperamenten. Ja. Een beetje schreeuwen. Accepteren jouw teamgenoten dat? Jawel. Het is zeg maar, dat brengt meer energie als je gaat schreeuwen. Ja. Maar dan wel positief coachen, zeg maar? Ja, dat wel. Oké, niet om een andere af te kraken, zo'n teamgenoot? Nee. Oké, man. En je Nederlandse eigenschappen? Heb je dat? Jawel. Gewoon, zeg maar, wanneer ik met Nederlanders ben, dat ik echt gewoon geen straattaal gebruik of zo. Ja.
En wanneer ik gewoon met mijn buitenlandse vrienden ben, dat gewoon, ja, dan komt de straat aan naar boven. Ja. Hou je dat in de gaten? Ja, Je maar straat al dus. dat gaat vanzelf, dat gaat vanzelf. Dus je kan je wel aanpassen aan de situatie om je heen. Ja. Je bent hier nog geboren, zoals ik net al zei. Maar je bent wel eens in Curaçao geweest op vakantie. Ja, heel vaak, heel vaak. Wat vond je van Curaçao? Een mooi land, de sfeer is goed. Er zitten alleen maar mooie mensen om je heen. Mooie mensen. Kijk je niet al naar vrouwen, man? Nee, dat niet per se, maar het is wel echt gezellig daar. Er zitten alleen maar mooie dingen, stranden. Okay. Kan je een paar voorbeelden, specifieke voorbeelden noemen van wat jij is opgevallen, wat mooi is? De stranden. Noem je dat, die huizen die daar zijn op die brug? Bij bij Otterbanda bedoel je? Ja, daar. En Verschillende kleuren. ja, en carnaval vind ik echt mooi. Ja. Ben je wel eens geweest? Ja, met mijn moeder en mijn vader. Een andere sfeer, hè? Totaal andere vibe. Ja. Ben je hier in Nederland wel eens naar carnaval geweest? Ja, En? Verschilde? ja, soms, ja, het regent. Dat is wel vervelend. En qua sfeer bedoel ik. Daar begint het bij, hè? Het regent. Dan Ja. is die sfeer al verpest eigenlijk. Ja, wel een beetje, maar ga altijd toch door. Wat zijn de dingen van Nederland waar je blij om bent, zeg maar, dat we die hebben hier in Nederland? Nou, hier is het iets beter geregeld, zeg maar, qua... Bedoelt u met voetbal of gewoon... Nee, alles? gewoon algemeen. Ja, hier heb je toch wel meer... Hoe zeg ik dat? Ja, meer keuze qua... als je kijkt naar je toekomst, Ja. zeg maar. Ja. Daar is het iets moeilijker om, zeg maar, iets te worden. Meer Oké, faciliteiten, zeg maar. Ja. En hier kan het wel iets makkelijker met qua school en Ja. allerlei andere dingen. Wat wilde je eigenlijk altijd worden toen je klein was? Politie? Veel Nee. jongens willen agent worden. Nou, ik wil echt gewoon altijd voetbal. Maar heel soms, zeg maar, toen het niet echt goed ging. Maar toen was ik echt jong, toen zei ik altijd tegen mijn vader, ik haat voetbal. Maar dat was helemaal niet zo. Je vond het gewoon niet leuk dat het niet goed ging. Ja, Wat ging eigenlijk niet goed dan op dat moment? zeg maar, vroeger toen ik jong was, kon ik niet echt heel goed voetballen of zo. Af en toe had ik mijn wedstrijden dat het echt gewoon heel goed ging. En daarna ging het heel slecht. Waar moest je aan werken? Aan van alles. Het was dribbelen. Hoe oud was je? Ik was toen rond 7, 8. Oké. Ja, dan moet je inderdaad nog heel veel leren dan. Toen wist ik nog niet hoe ik moest omgaan met wanneer ik een slechte wedstrijd had of wanneer Ja. iets niet goed ging. Toen wist ik nog niet hoe ik Ja, om moest ja, gaan. ja. Ja, want ja, je noemt het eigenlijk zelf al, je bent een voetballer. Dat is ook wat je Uitvoert dagelijks. dagelijks mee bezig bent. Ja. Op welk moment ben je daarmee begonnen? In aanraking gekomen, laten we het zo vragen. Het was toen ik ongeveer rond 4 of 5 jaar, toen ik 4 of 5 jaar was, Ja. zei een vriend tegen mijn vader van ja, breng hem maar, kom laten maar komen voetballen. Ja. Zo was het begonnen. Oké. En waar moest je vader je naartoe brengen? Naar de FC Mayens. FC Mayens. Oh, daar rijden we niet toevallig. zijn we hier in Ja. de buurt. Zullen we langs rijden gelijk? Oké. Wat was het daar voor jou? Het was leuk, ik ontwikkelde me wel goed daar. Ja. En vervolgens was het niveau iets te laag, toen ging ik naar Sparta AV. Sparta amateurs dus. Ja, ja. Je niveau was iets te laag? Nee, het niveau was iets te laag, dus mijn vader wou hoger op, zodat Oké, ja. ja, zo begonnen. Wat voor speler ben je eigenlijk zelf, vind je? Wel een technische speler, wel snel. 1 tegen 1 kan ik gevaarlijk zijn. Waar zetten ze jou meestal? Waar ben je begonnen eigenlijk als speler? Waar werd je bij Mayens gezet? Op die positie? Bij Mayens was ik linksback. Hey, lekker, maar hoe is linksback eigenlijk? Dat is toch een mooie positie eigenlijk? Ja, Ik ben zelf ook linksback, amateur, heel kelderklasse.
Hoe is linksback? Linksback is wel een leuke positie. Mannetje aanpakken. Maar ik wil meer aanvallen dan verdedigen. Ja, ik wilde net zeggen, je gaf al aan dat je technisch bent. Ja. Dus dan wil je weer meer naar voren inderdaad. Hoe ben je uiteindelijk op een andere positie gekomen? Dat was volgens mij bij Sparta 20. Toen kwam ik daar. Toen werd ik opeens in de spits gezet. En af en toe stond ik ook wel linksbuiten. Dus ja, het was al wennen om in de spits te staan. Want dat was een hele andere positie dan linksback. Ja, zeker. Dan moet je toch meer wat doen. Dus zorgen voor meer goals. Ja. Lukte dat een beetje? Jawel, ja, dat lukte wel. In de E. Toen ging het echt goed. Toen daarna naar de D2 heb ik daar een jaar gespeeld. En toen werd ik gescout door Sparta Rotterdam. Ja, Sparta inderdaad. Want Dus, ja. 2015, als het goed is, als ik het goed heb, hè? Ja. En hoe voelde jij je toen? Ik was toen echt heel blij om zeg maar naar een profclub te gaan. Ja, dat gevoel was onbeschrijfelijk. Weet je nog wie de coach was op dat moment? Dat was Jorg, als ik het goed heb. En mijn trainer dat jaar was Paul Simonis. Okay. Wat is Sparta voor club? Het is een opleiding. Ze hebben een goede opleiding. Er lopen veel talenten rond. Het is een mooie club, gezellig, maar ook wel echt goed. Wat wordt er van je verwacht? Heel veel. Je moet altijd hard werken. En als je niet hard werkt, ja, dan moet je gewoon zitten op de bank. Maar dat is overal zo. Ja. Overal moet je hard werken om te kunnen opvallen, om je werk te kunnen blijven doen eigenlijk. Ja. Ja, in voetbal is het geval dat je dan wordt gestraft door op de bank te zitten, een soort straf. Ja. Heb je dat wel eens meegemaakt? Dat je wedstrijden op de bank zet? Ja. Ja? Dat was in de onder 14. Ja. Toen ging het niet echt goed. Dat was ook een minder jaar. Ja. Maar toen heb ik wel vaak op de bank gezeten. En wat gevoel kreeg je daarbij? Dat ik beter mijn best moest gaan doen. Want als ik dat niet deed, dan zou ik weggestuurd worden. Oké. Maar ik bedoel, van wat gevoel krijg je erbij als je, het zit in jou dat je wilt voetballen. Ja. En dan moet je zitten kijken hoe andere mensen aan het voetballen zijn. Dat geeft een slecht gevoel. Ja. Heb je dan minder vertrouwen in jezelf? Ja. Huh? Ja. Ja, dat voelt gewoon niet goed. Maar aan de andere kant moet dat jou toch juist motiveren om harder te gaan vechten voor je plek in het team? Ja, dat wel. Maar dat zat nog niet echt in mijn hoofd of zo, man. Ja. Ja, je bent jong. Voor jouw gevoel is wat jij deed eigenlijk al goed genoeg? Nee, niet echt. Nee. Ik kon veel meer dan dat ik deed. Ja. Nou, volgens mij is het de vraag die in jouw hoofd rondging, of misschien nog steeds, is wanneer jij niet wordt geselecteerd, of wanneer je op de bank moet zitten, dat je denkt van, ik ben echt slecht man, anders zou de coach mij wel laten spelen. Ja, dat wel. Ja. Hoe ga je daarmee om eigenlijk? Of zijn er mensen om je heen die jou nu ben ik al een stuk ouder en nu denk ik meer vooruit dan dat ik eerst deed. Dus ik snap het nu al wat beter. Zeg maar, als ik nu op de bank zit, dan weet ik dat ik veel meer mijn best moet gaan doen. En ik moet laten zien dat ik in de basis hoor. Ja. Goed man. En ik snap eigenlijk niet, ik begrijp eigenlijk niet waarom je jezelf zo onderschat. Want je speelt nu voor een grote club. Ja. Ja, jij mag het zelf zeggen. Ik speel bij Ajax Amsterdam. Marta terug naar Rasmussen. Weer Marta. Dit is goed gedaan. Sarvo. Oh, een no-look. Marta! Ja. Hij is echt zo nuchter ook.
Dat is gewoon normaal. Je bent gewoon normaal toch? Nee. Maar ja, voor jou is het niet normaal. Je bent een Rotterdammer. Ja. Je bent hier altijd gewoon toch? Je hebt hier altijd gewoon hè? Ja. Waarom Ajax? Was je altijd een Ajax geweest? Laat me zo vragen. Niet echt. Maar ik vind het gewoon echt een mooie club. Echt een hele goede opleiding. Ja. En je krijgt de beste trainingen die er bestaan. Oké. Want hoe ziet een dag voor jou eruit? Een normale dag. Opstaan, douchen, tanden poetsen, aankleden, Ja. eten, Ja. auto instappen, een uur rijden. Ja. Dan kom ik op de club aankleden en dan krijgen we of een videobespreking. Ja. En daarna schoenen aan en dan het veld op. Ja, en daarna trainen en daarna de training hebben we weer krachttraining. Ja. En zo ziet En de dat dag is eruit. dagelijks zo? Of Ja, elke dag. elke dag? 5 dagen, 6 dagen, 7 dagen? 5. 5. Vijf dagen. Dat is gewoon werken eigenlijk. Ja. En hoe zijn jouw teamgenoten? Of voordat we daar naartoe gaan, hoe hebben jouw vrienden? Je hebt hier in Rotterdam heb je vrienden toch? Ja. Hoe hebben zij dat het nieuws opgevangen? Ja, ze waren echt blij voor me. Ja, Ze toch zeiden, wel? ja, je moet het volhouden. Ja, ik heb goede vrienden. Ja, dat merk ik man. Wil je gelijk een shout-out doen hoor? Dat hoor je niet vaak. Maar hun zijn zelf niet voor Feyenoord of zo. Jawel, ze zijn wel Feyenoord, maar ja. Ja. Als je een goede vriend bent, dan support je hem gewoon. Ja. Het is een Ja. sport. Oké. En welke club supporter jij altijd dan in de Eredivisie? Meestal PSV. Nou, altijd alles. PSV. Ik ben de tweede al. Ik kan niet. Ik dacht echt. Ik kan niet met jullie omgaan, man. Elsenhoy zei ook al. Als je zou moeten kiezen, dan kies die PSV. Ja. Maar ja, in ieder geval Ajax. Dan, het is een goede opleiding, zeg je zelf. Ja. Ja, wat nog meer? Wat kan je nog meer over de club vertellen? Echt een grote club. Als je kijkt naar het eerste. Ze doen het supergoed. Hoe is het sfeer zelf in jouw eigen team? Ja, het is wel echt gezellig. Echt leuk, maar dan wanneer we het veld zijn, is het echt super serieus. Hoe ziet een vrije dagje van jou eruit? Naar buiten gaan met mijn vrienden ergens eten of zo. Ja. En daarna- Geen straatvoetbal? Niet meer gaan trainen? Nee, dat mag ik niet meer doen. Nee? Nee. Er zijn strenge boetes, hè? Sancties. Ja, Eén blessure, dan ben je de klos. ja dat. Hoe heeft Ajax jou benaderd? Het was zeg maar een samenwerking met Sparta Rotterdam. Toen moest ik stage gaan lopen. Heb ik ook een wedstrijd gespeeld. Toen hadden ze zeg maar gebeld of zo. En toen zeiden ze dat ze me wouden. En toen moest ik alleen nog de beslissing maken of ik zou gaan of niet. En ik ben gegaan. En waarom? Waarom heb je niet gedacht van weet je wat, ik blijf gewoon bij Sparta, lekker dicht bij huis? Omdat zo'n kans krijg je niet zomaar. Wat heb jij Ajax te bieden dan? Waarom wilden ze jou hebben? Omdat ik daarin pas, zeg maar. Ze vinden dat ik het. Ze houden van spelers die goed kunnen spelen in een kleine ruimte. En die. Die speler ben jij. Ja, Welke positie speel je nu? op links buiten, rechts buiten en op 10. Zo. Links buiten, rechts buiten en op 10. Ja. Oké. Op een nieuwe Hakim Ziyech hier. Ja. Wat voor speler vind je goed in Ajax 1? Ja, Hakim Ziyech is echt goed. Hij speelt ook een beetje links, rechts, Ja, op 10. is echt een goede speler. Hij. Oké. Waar zie je Arjani Marta over... nu ben je 15. Over 5 jaar ben je bijna 16. Over 5 jaar ben je 20 à 21. Waar zie je jezelf dan? Ajax 1. Je gaat het volhouden gewoon om Ja, bij Ajax te blijven? het is echt een mooie club. Juich je ook wanneer zij... Ja, natuurlijk mijn team. Ja, mijn eigen club supporten.
Hoe heb je je gevoeld toen ze geplaatst werden voor de Champions League? Alweer dit jaar. Toen dacht ik van, dit is echt geweldig. Stel dat je over... Misschien gaan ze mij oproepen, ook al ben ik 15. Ja, kan. Ken je nog Riedewald? Ja, Zijn debuut bij Ajax? Ja. Hoop jij ook op zo'n debuut? ja, dat zou wel leuk zijn. Want hij heeft volgens mij uit mijn hoofd 2 doelpunten gemaakt. Ja, Dat zou wel gek zijn inderdaad. ja, het mooiste debuut die je kan wensen. Ja, zeker, zeker. Wat heb je liever? Scoren of assist geven? Ja, ik denk wel assist geven. Assist geven. Waarom? Toch ook wel een rol van een buitenspeler daar. Ja, zeg maar, scoren is niet echt. Ja. Kijk, assist is wel echt belangrijk in de wedstrijd. Ja. Als uit jouw assist een goal komt, is toch, dan heb je toch een win-win situatie. Ja. En de meeste mensen zien dat gewoon. Zeg maar, niet iedereen let per se op iemand die scoort. Mensen kijken ook naar de assisten die je geeft. Juist. Nou, wat je daarvoor allemaal doet. Niet alleen naar de persoon die scoort. Weet je waar ik me altijd aan irriteer gewoon? Ik ga helemaal los. Gewoon aan buitenspelers of in ieder geval een speler. Hij kan assist geven, dan komt er 100% weet je nooit, maar 98% zou gewoon een goal zijn. Ja, Maar toch gaan ze voor eigen succes. Daar kan ik echt gewoon Ja. aan irriteren gewoon. dat snap ik soms ook niet. Als je het samen kan uitspelen, waarom niet samen? Ja. Voor eigen succes gaan. Maar zo'n speler ben je niet dus. Nee, ik speel gewoon als een teamspeler. Ik ga niet alleen voor mijn eigen succes. Als ik een goal kan meepikken, kan dat. Maar Naast Ajax, een Ajax-speler, heb je ook al op je 15e al een Nike-contract. Hoe is dat tot plaats gekomen? Tot stand. Tot stand? het was zeg maar iets met een voetbalschool en toen een zaakwaarnemer kwam en toen gingen we al met z'n allen in gesprek. Ja. En toen duurde het wel even voordat het was geregeld en toen vorig jaar, als ik het goed heb, heb ik getekend. Nee, dat was dit jaar. Ja, dit jaar heb ik Tijd gaat getekend. snel, hè? Ja, dit jaar heb ik getekend Ja. voor 3 jaar. Oké. En wat houdt zo'n contract in bij Nike? Dat je Dat je gewoon, alleen maar Nike moet aandoen? Of? ja, als je een foto plaatst dan moet het met Nike zijn, maar Adidas kan je niet zomaar dragen. Oké. Ook geen schoenen. Nee. Weet je wel, soms zie ik wel dat bijvoorbeeld spelers, die hebben Adidas, hun club dan, en dan hebben ze een ander merk schoenen, maar dat mag wel of niet? Niet als je een contract hebt. Qua dure merk of, Ja, dure merk. ja, dat mag wel op zich, denk ik. Niet dat ik het ooit heb gedaan. Dat of doe zo. ik. Oké. Dat is goed. Arjani, kijk je wel eens naar internationaal voetbal? Jawel. Jij hebt zelf voor Jong Oranje gespeeld, toch? Ja. Hoe vind je dat? Nou, het is mooi om mee te maken. Wat is het verschil tussen elftal en jouw team, club? Je ziet alleen maar, zeg maar, verschillende jongens uit de competitie. Misschien speelt er eentje bij PSG of Chelsea. Ja, ja. Die zeg maar ook in Nederland heeft gevoetbald, maar door naar het buitenland is gegaan. Ja. Dan zie je allemaal verschillende spelers en het niveau is echt super hoog. Hoger dan bij je eigen club? Ja, Is het moeilijk aanpassen aan zulke spelers, want je speelt niet dagelijks met hun? nee, op zich niet. Het is gewoon, ja, op de trainingen moet je gewoon met elkaar kunnen spelen. Ja. Stel, je bent nu nog een beetje te jong, maar stel over een jaar of 5 weer, komen we weer. En dan wordt bij jou aangeklopt of telefoon gaat af. Het is Nederlandse elftal belt. Je bent aan het nadenken. In die half uurtje dat je aan het nadenken bent, gaat er nog een telefoontje. De Curaçaose elftal belt. Dus je keuze wordt daar wat moeilijker. Wat is de keuze wat je op dit moment zou maken? Als het nu zou gebeuren. Ja, het ligt aan hoe ik er dan voor sta. Ja. Als mijn status dan goed is, dan ga ik voor Nederlands elftal. Maar als hij iets minder is, dan kan ik mezelf gewoon weer omhoog drukken, zeg maar, door bij Curaçao te gaan voetballen. Oké. En Als je ja. naam zou hebben, zou je gewoon voor Nederland kiezen dus. Ja, dat zou wel, ja, dat is ook wel beter. Het niveau is veel hoger dan. En dan kom je allerlei
goede voetballers tegen en dan moet je gewoon laten zien. Maar Curaçao is ook bezig ja, om... hoe het er nu uitziet, dan denk ik dat we over een paar jaar ook wel over een goede team kunnen praten. Het is al een goede team nu. Ja. Maar over een paar jaar kunnen we ook over een hoger niveau praten, denk ik, betreft Curaçao's elftal. Stel voor de broertjes Timber, Hansen, kiezen voor Curaçao. Zou je dan ook kiezen? Het zijn allemaal ik zie wat ik ook noem. Toevallig jongens die je dagelijks ziet misschien. Ja, het kan wel. Kan wel. Ah, het is een moeilijke keuze inderdaad, toch? Ja. Maar ja, gelukkig hoef je daar nog niet, Voorlopig niet. niet over na te denken. In ieder geval. Hoe jij altijd? Wat is je favoriete... Ja, soms. Nou, ik juich niet echt veel. Dus gewoon zeg maar elkaar gewoon een high five of zo geven. Ja. Maar het juichen komt nog wel daarna, denk ik. Ben je al aan het oefenen voor de spiegel? Nee. Yep. Nou, nee. Soms, ja, dat zei je. Hoeveel doelpunten heb je al gemaakt? In Ajax toch, sorry. Anders wordt het heel moeilijk. In totaal 4. En kan die wegdraaien? Nee. En dan de grote kans. Karasanovic en de redding in eerste instantie en dan toch het doelpunt. Het doelpunt voor Ajax. Gemaakt door Marta. Ja, prima steekbal. Christian Rasmussen. De bal moet strak voor het doel. Daar komt hij. Marta voor zijn tweede goal. En gewoon neutraal gejuicht. Ja. Gewoon even rustig. Wat als we afspreken, hey, volgende keer als je gaat juichen, ga je een wolf nadoen of zo. Wij zijn gebroeders Wolf, je zit hier met je gebroeders Wolf. Als je een wolf na gaat doen of zo. Ja. Of je gaat kruipen als een hond. Dat kan. Dat kan. Hey, ik ga opletten, hè. Is goed. Volgende keer als je juichen, een wolf nadoen. Maar je hebt zelf nog niet geen favoriet of je denkt daar nog niet aan hoe je juichen gaat. Nee, zeg maar in de voorbereiding is het niet echt gewoon dat we echt blij zijn als we scoren of zo. Maar ik denk wel in de competitie of voor beker. Dan ga je meer, komt meer emotie erbij. Ja. Hoe is een wedstrijd Ajax-Feyenoord voor jou? Of Feyenoord-Ajax? Ja, het zijn rivalen, dus ja, het wordt oorlog. Jij denkt niet, hé, dit is mijn stad waar ik tegen speel. Jij denkt niet, dit is mijn rivaal. Ja. Ik moet het beter doen. Ja, ik moet gewoon winnen. Oké. Speel je dan anders dan andere wedstrijden? Nee, gewoon elke wedstrijd gewoon hetzelfde. Gewoon alles geven. Ook tegen Feyenoord? Ja. Oké. Nou Arjani, we zitten hier met een reden. We willen eigenlijk positiviteit brengen naar andere mensen toe. Jij bent zelf een jongen. Ja, in de voetballerij heb je zelf jongens die niet echt gemotiveerd zijn. Zou je anderen kunnen motiveren? Of wat zou je tegen zulke jongens kunnen zeggen die zich gedemotiveerd voelen? Ja, doe gewoon je best en follow your dreams. Oké. Heb je zelf in je leven een tegenslag gehad? Dat je dacht van, waarom moet dit mij gebeuren? Ja. Ja, kampioenswedstrijd mag ik niet spelen. De wat? De kampioenswedstrijd. Ja? Bij Sparta mag ik niet spelen. Hoe voelde je het toen? Ja, slecht. Ik weet niet. Wat was de reden dat je niet mocht spelen? Ik weet het niet. Dat weet je ook niet. Ja, ik weet niet. Die tijd ging het niet echt slecht of zo. Ja. Maar ik weet niet wat de trainer allemaal in gedachten had. Wat heb jij op dat moment allemaal gedaan toen je dat hoorde? Ik was toen wel echt teleurgesteld dat ik niet mocht spelen. Dus iedereen was gewoon blij en ik was gewoon boos. Ik vond het helemaal niet leuk. Maar je ging wel naar kijken natuurlijk. Ja. En toen je thuis kwam, hoeveel tassen en deuren heb je dichtgeslagen? Nee, gegooid? niet echt. Toen was ik gewoon met mijn vader in gesprek gegaan en toen had hij me gerustgesteld. Dat ik gewoon op moet naar volgend jaar. Je vader is echt betrokken in je leven, hè? Ja. Ook met voetbalbetrekking. Hoe vind jij dat? Ja, ik vind het echt goed. Maar zodat ik zeg maar iemand heb die weet wat hij moet zeggen als er iets niet goed gaat of... Ja. Dat is een vraag denk ik die we ook moeten en hadden kunnen stellen. Hoe belangrijk zijn je ouders voor je? Heel belangrijk, ze staan altijd klaar voor mij zo. En mijn broertje ook. En je broertje ook? Ja. Speelt je broertje ook voetbal?
Ja, hij is voorbij Ja? Sparta 20. Oké, dus hij is eigenlijk in jouw voetsporen aan het treden nu. Ja. Ben je, kijkt hij op tegen jou? Ja, Ben je een goed voorbeeld van hem? ja, altijd. Wat voor tips geef je hem mee? Dat hij altijd zijn best moet blijven doen. En je druk moet houden met speelse dingen. Zoals rennen achter elkaar aan. Dus gewoon focussen op de bal. Ja. Als hij tegen jou zegt van... Arjani, ik heb geen zin meer man. Arjani, het lukt niet. Wat zeg je dan tegen hem? Omdat hij dat uit zijn hoofd moet halen. Gewoon door moet gaan. Ja. Maar ja, hij houdt zelf van voetbal, dus hij gaat dat nooit zeggen. Ja, jij hield ook van voetbal en op een gegeven moment dacht je dat je gewoon slecht was. Ja. Terwijl dat helemaal niet zo is in ieder geval. Nee, Arjani, ik had eigenlijk een vraag voor je. Want je bent hier geboren. Ja. Je hebt altijd stampot gegeten. Nee, dat niet. Wat vind je lekker aan Antilliaans eten? Bonchi. Bonchi? Bonchi preto. Of Cora. Nee, gewoon Met varkenstaart. Nee, dat niet. Nee? Nee, eet je geen varkenstaart? Rabu is lekker man. Nee, dat eet ik niet. Alleen die bonchi. En met wat eet je dan? Met rijst? Ja. Oké. Bonchi. Maar die varkenstaart hoort er wel bij man. Dat, ja, eigenlijk wel, maar ik eet dat niet. Je haalt hem gewoon eruit of... Nee, mijn moeder zet het niet van, want ze weet dat ik het niet lekker vind. Oké. Oh, oké. Maar eten jullie wel varken? Volgens mij wel, ja. Ze is wel frikandel. Ja, dat wel. Is goed man Arjan. Ja, wilde je zelf nog wat kwijt? Zo, wilde je zelf nog wat kwijt? Nee. Nee? Je vindt het goed zo? Je wilt lekker gaan chillen, genieten van je vrije dag. Morgen weer naar school? Ja. Ik wil jou in ieder geval meegeven van blijf je best doen in ieder geval. Laat je niet misleiden door anderen. Zoals je net in het begin aangaf. Shisha, weet ik veel, lachgas en dat soort dingen allemaal. Blijf gewoon gefocust. Je gaat de goede kant op in ieder geval. En er is nog veel wat moet komen op je pad. Dus Dat allemaal en... doe je ding man. Als je ooit voor de keuze komt te staan, kies voor Curaçao. Hey, wat ik nog wilde zeggen eigenlijk. Ken je de clublied van Ajax? Zo. Nee, die ken ik niet. Kan even naar een grote wit bord komen. Nee? Nee. Ja, Ik moet hem nog leren. Je moet gaan oefenen man, ga oefenen man. Waar kunnen mensen jou vinden? Op Instagram, Snapchat, Facebook misschien? Ja, Instagram. Zo, ik ben van naam vergeten. Oh ja, j.marta10. Snapchat? Heb je niet? Jawel, maar... Volg me Oh, niet. Nee. Val me niet Staat hem lastig. Mensen, komt goed. Staat in de beschrijving mensen. Volg hem gewoon. Want die jongen is goed bezig. 15 jaar pas. Speelt momenteel alle Ajax onder 17. En hij gaat wel komen man. Hij gaat binnenkort voor Curaçao kiezen. Nee, ja, geen druk. Doe je best man. Komt goed in ieder geval. Mijn naam is Dio. Ik ben Sontje. Samen zijn we gebroeders Wolf en we zitten hier met... Arjani Marta. We zien je in de volgende aflevering. Tot kijk. Peace. ¡Tiene la línea dentro!